Kitty Kotti. De verbroken ketenen. Maar we moeten verder. We moeten verder. En hoe kunnen we verder gaan? We kunnen alleen maar verder gaan waar we nu zijn. Dat wij nu die schakels bij elkaar gaan brengen. Ja, houden jullie elkaar vast. Ook de mensen die zitten, die niet kunnen staan. Hou elkaar vast. Zodat we de energiestroom kunnen voelen. Want wat ik wil meegeven, wij zijn allemaal kinderen van de natuur. En wij zijn allemaal, ik zou zeggen, energieën. En vandaag willen we deze energieën gaan samensmelten. Want ik zeg elke dag, als wij naar verbinding zoeken, dan moeten we eerst bij ons beginnen. De spirit kent geen wit noch zwart. We zijn allemaal zielen. En wij danken Moeder Aarde. Danken wij voordat ze voor ons staat. En dat ze ons de kracht geeft. Dat wij kunnen lopen. Dat wij kunnen werken. Dat wij onszelf vrij kunnen voelen. We danken Moeder Aarde voor haar vruchtbaarheid dat ze ons geeft. We danken al onze elementen. Zowel de zon, de lucht en de aarde. Het water. Waar wij ons allemaal mee verbinden. We zijn al onze spirit dankbaar. We zijn de spirit dankbaar. Omdat wij uniek zijn. En dat ze voor ons als zaad hebben gekozen. Dat wij hier op aarde mogen zijn. We danken de spirit. De spirit kent geen kleur. De spirit kent geen mens. Maar de spirit weet wie we zijn. We zijn allemaal de kinderen van de spirit. Allemaal kinderen. Want wij ademen allemaal hetzelfde. Niemand ademt verkeerd. Wij zeggen dank. Mama Aisa, Tata Loco, Mama Leba, Kromanti, Opete, Watrawenu. Weta Grantangi, Grantangi, Grantangi. Kunnen jullie 3 keer applaudisseren? 1, 2, 3. Grantangi. En kunnen jullie elkaar omhelzen? Geven jullie elkaar een brasa. Dankjewel. Ook de kinderen. Ook iedereen. Dankjewel. Dankjewel tante Helen Vreug. Dankjewel lieve vrouw. Dankjewel Aisa mama. Dankjewel. Al die Aisa mama's. Al die Aisa mama's die hier zijn wil ik danken. Oh. Alleen maar liefde. Zo is het. Alleen maar liefde met elkaar. Awe nossa cana, mas nossa para que tu awe na dia de emancipação. Então é importante que nós corçonan também unir junto com outro gemeenschap na vacina celebrar dia de liberdade. Nera bom mês por a mina nós estamos da único grupo de corção, o a uni awe que marcha big speak aqui de Rotterdam. Então é importante mas para que tu não é parte da história aqui, que também da de corção e para que tu nos liberdade. Esse é o dia que está será.